In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over de vakbonden die vandaag vergaderen over hun standpunt. Waar gaat het om? Het gaat over de situatie dat de vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen eerder een brief hebben gestuurd aan de regering waarin ze stellen dat er 68 miljoen gulden moet worden vrijgemaakt voor de indexering, voor de lump sum, voor allerlei regelingen die nog gedaan zouden moeten worden. Nou, daar is binnen de coalitie over gesproken. Afgelopen vrijdag heeft de minister-president Pisas gezegd dat er goed nieuws is voor de ambtenaren, omdat de indexering vanaf 2019 nu alsnog betaald wordt. Het gaat om een bedrag van 46 miljoen gulden voor ambtenaren en mensen die bij bijzondere scholen werken. Vandaag gaan de ambtenaren daarover vergaderen, want ze hebben niet alles gekregen wat ze wilden. Maar wat is nu hun standpunt? Zijn ze blij met wat ze gekregen hebben en gaan ze daarmee verder? Of zullen ze nog een keer met de regering willen praten? We houden het voor u in de gaten, maar in ieder geval vandaag is er door de vakbonden tijd voor overleg. McWilliam maakt zich zorgen en dat gaat over de leider van de partij MAN, de oppositiepartij. Die vindt dat er binnen de coalitie geruzied wordt. Onder meer minister Javier Silvania en minister Kit Martina. De ene van Financiën, de andere van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Die zouden via sociale media met elkaar discussiëren over deze zaak. Maar zij zegt, het gaat om een ruzie over de rug van de ambtenaren. Trek één lijn als regering en zorg dat de ambtenaren krijgen waar ze recht op hebben. Grote prijsverschillen, basisproducten, dat heeft de Fondation Pas Consumidor, de Consumentenbond, vandaag laten weten. In de extra staat over 2 pagina's een hele grote lijst met alle prijsvergelijkingen. Ze zijn voor de basismandproducten, dus dat zijn de producten voor de eerste levensbehoeften, gaan kijken bij de verschillende supermarkten. En daar kwamen grote verschillen naar voren. Dat is eigenlijk niet volgens afspraak, want veel van die producten in de basismarkt die hebben een vastgestelde prijs. Toch stelde de Consumentenbond dat bijvoorbeeld bij Mangusa Hypermarket, Mangusa Rio en Centrum Mahai de prijzen voor veel basisproducten opvallend lager liggen dan bij andere supermarkten. Opnieuw geitendiefstal, Bandabauw. Dat is iets waar helaas steeds weer aandacht voor moet worden besteed in het nieuws, omdat het natuurlijk een ernstig probleem is. De extra meldt vandaag dat de politie van Bandabauw inval heeft gedaan bij verschillende huizen in het gebied in verband met een geitendiefstal. Het zou gaan om 13 geiten van het ras Boergoot. En die hebben volgens de extra vandaag een waarde van 10.000 gulden het stuk. Dus het gaat om enorme bedragen als er dus inderdaad 13 geiten zouden zijn gestolen. De politie zit er achteraan. Vandaag herdenking, ongeluk Brug. Het was in 1967, dus lang geleden, dat Curaçao werd opgeschrikt door het instorten van de brug, de grote Julianabrug. Die werd toen gebouwd, maar er was een ongeluk en daarbij kwamen 15 mensen om het leven. Het is de ramp met het hoogste aantal slachtoffers op Curaçao. Het wordt vandaag weer herdacht. Er wordt stilgestaan bij het feit dat die mooie grote brug zomaar instortte en daarna alsnog opgebouwd moest worden. Dat is gelukt. Dagelijks rijden er tienduizenden mensen overheen. Maar het is goed om stil te staan bij de mensen die het leven hebben gelaten bij het bouwen van de brug. Meerdere auto-ongelukken. Afgelopen weekend waren er verschillende auto-ongelukken. U ziet op de beelden onder meer een auto-ongeluk dat plaatsvond op de Lagoweg in Monte Carmelo. Daar knalden 2 auto's tegen elkaar aan. 1 persoon raakte gewond. Er zijn helaas meerdere auto-ongelukken plaatsgevonden. Maar het meest opmerkelijke gebeurde op de Cirulora-weg, waarbij een man, om welke reden weten we niet, maar met zijn auto bij de parkeerplaats ergens opreed, zodat hij niet meer verder kon met zijn auto. U ziet het op de beelden en de man besloot daarop om maar te gaan slapen in zijn wagen in plaats van hulp te zoeken en de auto weer af te halen. Hij bleef slapen in de auto tot de politie kwam vragen wat hij daar aan het doen was. En dan internationale titel kickboksen. Dat is een hele mooie prijs voor Kino Iras King. Die won afgelopen zaterdag in Miami tijdens Spar Wars. En daarmee heeft hij een internationale titel op het gebied van kickboksen gewonnen.
Iraskin traint bij martial arts. In martial arts hier op Curaçao. En ook zijn trainer Gideon Jonker was aanwezig. Het is een mooie opsteker voor een sporter die al heel lang heel actief met zijn sport bezig is. Eind deze maand moet hij zijn titel verdedigen in Panama. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame en dan komen we terug met meer nieuws. Essa aqui da família Coopera. Biba junto de Nang Barrio na Curaçao. Tinha tata e mama trajado. E yunang huela pensiona e nang cacho. Nang tapasa hopi tempo junto ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos com nossa hasi na Curaçao de nos vida diário. Nang sa o censo ta 100% anônimo. E nang sa o censo 23 não ta pahaya informação personal, mas pahaya vista total de nos país. Cooperando, abot ayuda instância na Curaçao hanya bom data com qual nang portuma decisão informar. Pensei nos turco tabi aqui, seja legal ou não, tabay cooperar. CBS ta informar abot tocante censo 23. E família aqui ta cooperar. Abot também? Paano sa kom nos ta. Afgelopen zaterdag vond er op Aruba een Diversity Walk plaats. Dat was georganiseerd door Fundación Orgullo Aruba. Het is georganiseerd met de intentie om meer aandacht te vragen voor diversiteit op Aruba. Het was een goede wandeling, een positieve wandeling, zo zegt Bruce Ponsen van Fundación Orgullo Aruba. En we belden hem op vanochtend en vroegen naar het verloop van deze wandeling. Naar ons gevoel was het echt een heel leuke, aangename middag. Een vroege avond zou je kunnen zeggen, net bij zonsondergang. Opkomst was best wel veel voor ons gevoel. We hadden mensen verwacht, maar niet zoveel mensen. Uitnodiging was dan ook voor familieleden, ouders, grootouders, kinderen, vrienden, broers, zussen, neven, nichten. Iedereen was welkom. Goed zo. En zo was het ook. De personen die aanwezig waren echt vertegenwoordiging van de hele gemeenschap. Ja, het is heel belangrijk om de reden, of onze reden in ieder geval, voor die wandeling te benoemen. Het was echt om diversiteit op het eiland te laten afbeelden, te laten verbeelden. Want afgelopen tijd is er heel veel negativiteit geweest tegenover de LGBTQIA+ gemeenschap. En in het kader daarvan zeiden we nee, we gaan niet een reactie of manifestatie of reageren op de mensen die zeg de haat of intolerantie teweeg brengen. Nee, dat doen we niet. We gaan echt opkomen voor die mensen die daarmee te maken hebben. Echt de mensen die door haat of stigmatisatie of iets dergelijks hebben meegemaakt. Daarvoor komen we op. Voor hen zullen we een andere gezicht en beeld laten zien van op het eiland heerst ook empathie, er is ook liefde en dat willen we graag even laten afbeelden op zaterdagmiddag. En dat is ons ook gelukt, moet ik zeggen. We vroegen Bruce Ponsen om de situatie op Aruba te omschrijven. Nou, de situatie over het algemeen moet ik zeggen, Aruba is best wel tolerant. En ik zeg tolerant en niet geaccepteerd voor acceptatie. Want als LHBT'er zeg maar, kan je op Aruba, en dat is ook generaliseren, daar ben ik ook van bewust, dan kan je normaal leven. In de zin van, in de gemeenschap wordt het getolereerd. Maar de afgelopen tijd, en ik heb het over, ik denk, misschien ietsjes meer dan een jaar, is het anders geworden. Dan heb je ook heel veel religieuze mensen of religieuze groepen of groeperingen die dan echt een soort anti-beweging dan beginnen. En dan heb ik weer over conversion therapy die weer in de aanspraak is. Mensen worden anders behandeld, uit de kerk gegooid of keuze moeten maken voor hun geloof, levensovertuiging en hunzelf, een eigen bestaan, zeg maar, identiteit. Daar moeten ze een keuze tussen maken. En dat vind ik zo jammer. Ja. En daarom juist diversiteit. Hè? Maar de situatie op Aruba over het algemeen, moet ik zeggen, is positief. Zeker vergeleken met rape in andere landen in de wereld. Maar de afgelopen tijd voelden we ook wat animosity op het eiland. En dat wil je niet.
Nee, dat begrijp ik. We zijn een klein eiland en in de gemeenschap moeten we allemaal met z'n allen samen kunnen wonen, samen kunnen leven, samen kunnen werken. Dus des te meer omdat het een klein eiland is. Volgens Ponsen is er vooral kritiek op de strijd voor het openstellen voor het huwelijk van mensen van hetzelfde geslacht vanuit de religieuze hoek. Dat heeft volgens hem vooral daarmee te maken en het is ook opgeleid toen eenmaal duidelijk werd dat er een rechtszaak gaande was tegen de overheid. De religieuze hoeken hebben na onze overwinning eigenlijk, vorig jaar december bij het Hof, hebben ze dan gereageerd met een collecte van ondertekeningen of handtekeningen om bij het parlement of bij de regering in te dienen, waarbij ze aangaven dat een openstelling van het huwelijk hen niet aanstaat. Ze daar tegen waren. En de manier waarop ze het teweeg brengen is haatzaaiing, misinformation, echt misinformatie, foute informatie verspreiden. En ja, dat was eigenlijk het begin, denk ik, van zoveel negativiteit eromheen. De religieuze gemeenschap heeft afgelopen vrijdag handtekeningen overhandigd aan het parlement van mensen die tegen het openstellen van het huwelijk zijn voor mensen van hetzelfde geslacht. En er wordt nu gekeken naar 10 november, dan wordt er in de Hoge Raad in Den Haag wordt deze zaak behandeld. Dan mogen beide partijen hun punten naar voren brengen. Dat is trouwens live via de website van de Hoge Raad te volgen. Het gaat dus aan de ene kant om organisaties als Fundación Orgullo Aruba en aan de andere kant de regering van Curaçao en Aruba die het niet eens zijn met de beslissing van de rechter om Curaçao en Aruba te dwingen het homohuwelijk in te voeren, oftewel het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht. Dat is 10 november en in de loop van de tijd zullen we aandacht aan het onderwerp blijven besteden. Dan gaan we naar iets heel anders, want koningin, nee, ik zeg het verkeerd, prinses Beatrix. U weet het, voor heel veel mensen blijft Beatrix de koningin, maar we hebben natuurlijk al meer dan 10 jaar koning Willem-Alexander. Dus prinses Beatrix, haar koninklijkheid. En zij bezoekt van dinsdag 7 tot en met vrijdag 10 november Curaçao en Aruba. We zullen er aandacht aan besteden, maar in ieder geval haar bezoek staat in het teken van het werk van de Dutch Caribbean Nature Alliance en verschillende sociaal-maatschappelijke initiatieven op de eilanden. Zoals gezegd, deze week aandacht dus voor het bezoek van Beatrix, dat we zullen volgen en dat we naar u zullen informeren. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er morgen weer. Ik wens u een hele prettige dag. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.